Dit is de stal van Henk van der Veen uit Verhuizen. Dit ben een peer van de 100 kei die hij hier melkt. En Van der Veen beziekt het al jarenlang de stikstofuitstoot op zijn bedrijf onder te krijgen. En daarvoor sleutelt er om het fretten dat de kei krijgen. Eiwit, dat is eigenlijk een vorm van stikstof. En als je dus minder eiwit in de koe stopt, dan staat er ook minder stikstof in de stront. En dan heb je minder ammoniak in stoot. En dus kun je daarmee het stikstofprobleem een beetje oplossen. Van der Veen is er goed toe te spreken dat boeren haast zelfs bepalen maaien hoe ze de stikstofuitstoot verminderen kunnen. Ik ben er gewoon voorstander van, wel dat. Ja. Omdat dit is het laaghangend fruit. Je bent beter voor de beurt en je doet ook iets nog voor het milieu. Nou, dat. Doch binnen er in de landbouwsector vol twijfels of dit wel de waai is om te gaan. Want die zeiden van, dat is al niet haalbaar wat ik wil, maar dat wil erop. Maar dan denk ik van, ja, ik ben nog steeds boer en ik ga nog opvolgen, dus daar is wel perspectief. Dan moet mijn zoon net boer worden. De maatschappij verhoren en dan maar wij als boeren daar ik mij verhoren wat ik wil.